Tonke mantje altijd blier. Tonke meiding krulint heer. Meiding hoentje sabretaal. Harkje gauw naar dit verhaal. Tomke had een grutte vreun. Haha, daar hebben mijn grote vriend Tomke. En Cornelia en Romke. Nou, welkom op mijn feestje. Boerman Pieter had Joet zijn jitje. Tomke, Cornelia en Romke mee ook op zijn feestje komen. Boerman wen het in een grut hoes met al je pakers en beppes. Ik ga een cadeautje voor Boerman. Had mij Cornelia kocht. Jongen, ik ben gek op cadeautjes, Tomke. Ik zal het gauw uitpakken. Er zijn nog volle meer mensen op visite bij Boerman Pieter. Nieuwsgierig sjoggen ze naar het cadeautje. No. Boerman helpt het papier eraf. Sure zoon, een puzzelboekje. Dat haast goed uitzocht, ja. Ja, dan kan Boerman de holle goed broeken. Oh. Dat zei Cornelia. Ja, nou, zij is het maar correct. En nou maar gauw, onder taart en lekker wat drinken. Er is genoeg. Tomke en Cornelia krijgen een grut stik taart. Romke mij ook een stikje. De grutte meesken praten drok met elkaar. En trog elkaar heen. Tomke had de taart en zijn drinken op. Hij sjocht naar Boerman Pieter in de rolstoel. Boerman kniepheegt naar hem. Vies dat je rechts had drok, Tomke. Ja, Zullen wij uitnaaien? Naar het park? Daar staat altijd een man met een ijskokarre. En die had grote ijskoos, jong. Het is maar hier wat te druk en te warm. ja, goed. Maar, mij dat wel? Vanzelfs, ik ben hier zelfs baas. En ik ben toch zeker jullie, Joet? Boerman riet al naar de door. Ek Romke vleent erachteraan, want hij had alles wel jet. Meesken, ik moet even naar het huisje. Ik ben zo even om. En Tomke dacht het waren wel van me hier. Dat is mijn beste vriendje. En voort binnen Boerman, Tomke en Romke. Maar ik ben Boerman in een rolstoel? Ja, dat moet altijd wezen, Tomke. Hup, de zakken er maar in. Ik ga zin om een ijsko. Ze rezen oer de paadjes. Oer het gasveld, tussen de bjemmen. Romke draaft er hut achterom. Ik zocht het ijskokarken al. Daar bij die dikke beam. Ja! De rolstoel stiet stil en Tomke wipt eruit. Boerman helpt de beurs uit de boeze. Die houdt hij aan Tomke. Hij roept zijn ijskoman. 2 heerlijk grote ijskoos. De grootste dit jou ha, ja. 1 van mijn vriend Tomke en 1 van mij. En ik dan? Krijg ik niet? Oh ja, en een liedje van dit leven hondje. Wil Boerman een ijsko met kleurde kereltjes erop? Dat is lekker, jong. Ja, wist je zeker. Ik wil ook kleurde kereltjes en dit hondje ik. Ja, Tomke betel het. dank u wel. Dan giet er met zijn ijsko op een bankje zitten. Ze smikkelen er lekker van. Boerman had al je kereltjes in de snor hingen. Nou, dat gaat me niet schelen, Tomke. Dat vond ik er haast wel weer aan. Oh, wat smaakt dit lekker, hè. En wat is het je mooi in dit park, hè? Ja. Lekker. De besite zit nog drok te praten en hapjes te eten. Cornelia zit op een klok. Waar blijven Romke en Tomke? Zit Boerman Pieter nou nog op het huisje? Dat is wel heel lang. Oh, er zult toch niet onder hoor wezen? Cornelia rent naar de kamer van Boerman. Oh, Geen Boerman te vinden. nee. Ze shot op het huisje. Daar red ik net. Ze draaft waarom naar de feestkamer. Boerman Pieter is voort. En Romke en Tomke ik. We matsen ziekje. Alle meisken rennen achter Cornelia aan
om mij te ziekjen. Waar maar we nou toch ziekje? Waar kan ze wezen? Misschien is het daar in het park. Bij de viever of zo. Maar boerman Pieter en Tomke en Romke binnen net bij de viever. En ook net bij de herten. En net bij het wattenstuntje. Nou, Oh, moeten wij de politie maar bellen? zo. Nee, wacht. Ik zusse. Daar, bij die ijskokaren. Oh ja! Ja! Mooie boel. Ze gaan nou alweer om boerman, Tomke en Romke heen staan. Oh, het is een mooie Volle jou dat neer werd van Boerman? Oh, wij vinden het zo ongerecht. Nou ja, nee ja. Dat hoeft niet, Jer. Mijn grote vriend Tomke had goed op mij past. En Romke ik. Ja, of wil je misschien ook een ijsko? Ze binnen lekker, Jer. Nou, ja, nou, dat is wel heel lekker vanzelf. Ja. Dan maakt ze eierleidje om die gekke boerman Pieter. Een ijskool? Ja, dat willen ze vanzelfs wel. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Vies je dit echt een leuke video? Op het Chilsje YouTube kanaal kun je nog volle meer Frieske filmpjes zien.